Het koen nog krijgt even van de media vlak van een tongerbui hier bij Marsum. En er wienen ik pittige buien, er wienen stevige buien bij, maar boeten die buien om, wie het in één keer weer gewoon simmer. Wel, de verwachting, joen, een droege periode, maar staan gewoon ik weer buien. En vooral vannacht buien, maar kon ze op tonger hagel en minsteden. Dat geldt vooral voor de kustgebieden, maar staan gewoon kroepen die buien het loon op. En vierders een temperatuur tussen de 14 en de 16 graden. En de wind, nou die zal matig en vrij krachtig zijn, zo'n krachtig. En die komt eerst nog uit het zuidwesten en later wat meer uit het westelijke richting. Dan op naar morgen. Buien. Pittige buien, maar tongen, hagel en minsteden. Letter in de midden vanuit het westen en noordwesten waar de opklarings en de droege waar. En de temperaturen morgen zijn 18, misschien 19 graden. Een koel waartype. Maar een krachtige wind van de kustgebieden uit het westen en het noordwesten waar. Op het verste loon matig en vrij krachtig. En dan even hoe het wetter. Wel, het meeste wetter valt letter vannacht en meneer betiet. En dat kan op plakken wel eens 30 mm of meer worden. En het meeste wetter, denk ik, in de kustgebieden, maar ik het verste loon krijgt er aardig wat van mij. Dan op de manje deze waasje. De simmer komt er wat voor om. Manje een droege dag, een temperatuur om en bij de 20 graden heen, of 21. Op het tiesje en op waasje een temperatuur om en bij de 23 graden heen. En op waasje weer komen ze op een enkele bui. Dan in de nacht van manje op tiesje een buikje en van tiesje op waasje misschien wel een tongerbui. Het is wat onstabiel, maar de simmer komt weer om en we met de manje maar weer even in het waasje.